Nou, we zijn bezig met een gondel. En die gondel is van Stichting Ramon. Dat is uw zoon, die heeft lymfeklierkankerhand. In één keer hier, in één keer samen wild. Dat ziet er net uit. Dus we voelen fut, hè. Nou, en toen was ik wie de eerste dag in het ziekenhuis. De tweede dag wisten ze het fut. Dit is een bloedprik. Moest ik bloed prikken. En deze is echo volgens mij. Oké. Ja, echo. En dan elke keer als zij het zegt, dan krijg je een kraaltje? Ja. Dit is een slechte dag. Wanneer hier stond dan bijvoorbeeld een slechte dag? Nou, bijvoorbeeld, ik moest de ruggenprik bijvoorbeeld en ik moest bloed prikken. Zoiets dat ik heel vol moest. Maar hoe lang is die ketting dan van die? In ieder geval 3 meter. 3 meter? Dat denk ik wel. Al heel lang. Ja. De helft zit er in de top, maar hij is wel heel lang. Dus dat betekent dat is wel heel veel ding. Wat ben ik maar zulke kraaltjes. Ongeveer, zo. Ben je nou weer helemaal zo? Ja. Maar we hebben nog een benefietconcert. Dan komt er Johannes Riepma komt. Oké. Op dat die zongt en Heidi denk ik zongen. Ja, ken je Hardik zongen? Ja, die speel ik nog maar in. Was het vrij had je een stukje zongen kent nou? Ja, die gaat een beetje la la la. Ja, dat je la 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 la. Ja. Zeg je dat, hè? Ja. En dan hel je hem dan heel mooi op, ik. Ja. Nou, dat doen we eigenlijk voor een famke. Die we draaien. Die is draaien worden in het ziekenhuis. En maar die is overleden, helaas. Maar daar moeten we eigenlijk geld voor op, Jan, omdat hij naar Amerika moest. We moesten heel soort geld voor hebben. Voor de behandeling. Ja. Maar daar gingen ze nog net genoeg voor. Maar dus daarom zijn wij geld op, Jan, maar dat kan nou helaas niet meer. Maar dan doen we het nou voor oren. Dus daarom hebben wij dat benefietconcert. Dus je bent er maar druk mee bezig. Ja. Naar een stichting, en concerten en een gondel. Ja. Maar je moet alleen maar wat hier krijgen. Beetje. Hanenkamer straks. Hanekamp? Ja. Zo. Ja, krijg ik van iemand. Hanekampke. Lies Hanekampke. Ik heb het al uitgeprobeerd. Als je... Ik krijg straks meer dan mijn huid. Aha. Goeie! Goeie. Wat ben je van doen? Speel voor Capie. Aha. En wilt wat? Ja. Een beetje. Voel helemaal verkocht dan? Niet hoor. Dat is niks. Oh. En mijn broertje me een beetje dom wist met de campingstoel. Want er kwam hij langs en die vond me mooi, die wou een capeje. Maar toen zei hij, ja maar dit is net een cape. Dus jullie hebben wel hartstikke verkocht? Ja. Ze ziet er wel hartstikke net te zien. Ik zei van, die is net een cape, deze voor om op te zitten.
En toen Jacob Pieter die ziet hier op een campingstoel, zei ik dat er een roofvogel weer. Maar dat wie niet zo. Toen hier ik zijn nieuwe bal hier achter zijn stoel uit. En toen hopen dat hij verkocht weer. Ik kreeg een van een Merco hebben. Dat vond ik wel grappig. En haal je hem hier wel eens wat katten kwijt? Nou, heel soms. Wat dan? Nou, een beurs op het dik lezen, een vissertriedrampine en daarachter in een bosje gaan zitten. Oh ja. Trappen ze er een beetje in hier? Heel vaak wel. Maar één keer toen gingen we oranje drinken, toen lag de beurs er nog en toen, ja, wie niet mooi nou. En dan heb je en zo ziet er ik nog in en de beurs weer helemaal mooi doen. Maar dat weer gelukkig gewoon de beurs dus. Dus je moet even heel wat jaren. Ja.